Op het nieuws of in advertenties, je ziet hem vast wel vaker voorbij vliegen. Het woord duurzaamheid. Maar wat is het? Iets met energie? Velen weten het eigenlijk niet. En het is ook een beetje vaag, want het woord duurzaamheid, ofwel duurzame ontwikkeling waar we eigenlijk naar refereren, kan verschillende dingen voor verschillende mensen betekenen. Maar vandaag deel ik 8 belangrijke happenings uit de historie met je die bij hebben gedragen aan een begrip zoals we het tegenwoordig kennen. Dan krijg je in ieder geval een idee van waar de meeste wetenschappers en landen het over eens zijn. Nummer 1. Rachel Carson's Silent Spring uit 1962. Silent Spring is een non-fictieboek geschreven over de impact die chemische pesticiden hadden op insecten, dieren en mensen. Eigenlijk zonder dat mensen wisten wat voor impact het had op hun. Het boek is gebaseerd op echte voorbeelden van vele gemeenschappen. Toentertijd was het boek erg controversieel en de auteur werd eigenlijk afgeschreven als een fictieschrijver. Het boek betekende wel de opkomst van een milieubeweging. Voor het eerst werd er aandacht gegeven tussen economische groei en ecologische degradatie. Nummer 2. Kenneth E. Boulding's Spaceship Earth uit 1966. De Britse econoom schreef een essay genaamd The Economics of the Coming Spaceship Earth. Zijn boodschap, de huidige cowboy-economie zoals we deze kennen, gaat uit van oneindige bronnen voor ieders wat wils. Maar eigenlijk heeft de wereld en de natuurlijke bronnen grenzen. Daar moeten we met de economische groei binnen blijven. Zijn suggestie? Een spaceship-economie waarin iedereen in harmonie samenwerkt om materialen en energie te behouden en hergebruiken. Eigenlijk zoals astronauten in een ruimtecapsule dat doen. Nummer 3. Garrett Hardin's Tragedy of the Commons uit 1968. Garrett Hardin was een controversieel ecoloog die een nieuwe economische theorie introduceerde. Wat hij zegt is wanneer mensen toegang hebben tot een gemeenschappelijke bron en op zoek gaan naar maximale winst, dan gaat het eigenlijk ten koste van gemeenschappelijke welvaart. Neem bijvoorbeeld het voorbeeld met vissen. De zee is open voor iedereen om daarin te vissen. Ieder persoon probeert zoveel mogelijk vissen te scoren. Dit leidt natuurlijk tot uitputting van vissen in de zee. Naast een hogere prijs van vis in de supermarkt kan dit natuurlijk leiden tot neveneffecten zoals minder tot geen vis voor lokale gemeenschappen en verstoring in de voedselketen, waardoor ander zeeleven uit kan sterven. Met deze theorie uitte Garrett Hardin eigenlijk zijn ongerustheid over de overbevolking van de wereld. Nummer 4. Club of Rome's Limits to Growth uit 1972. Het Limits to Growth model van een MIT-wetenschapper voorspelde dat rond het midden van de 21ste eeuw onze samenleving in zou storten. De conclusie? Er zit een limiet aan de hoeveelheid bronnen die we met z'n allen kunnen consumeren. Dit was de eerste keer dat het woord duurzaamheid gebruikt werd op de manier waarop wij het nu kennen. In het rapport stond de volgende quote: "We are searching for a model output that represents a world system that is sustainable without sudden and uncontrolled collapse and capable of satisfying the basic material requirements of all of its people." Nummer 5. Brundtland's Our Common Future uit 1987. De quote van de toenmalige VN-commissie met Gro Harlem Brundtland als voorzitter is de meest gebruikte quote van tegenwoordig. Sustainable development is the development that meets the needs of the present without compromising the ability of future generations to meet their own needs. Onderzoek wees uit dat sociale gelijkheid, economische groei en milieubehoud allemaal tegelijk mogelijk waren. Maar daarvoor zijn wel technologische ontwikkeling en verandering van de samenleving noodzakelijk. En we kunnen niet succesvol zijn op één van deze vlakken zonder dat ten koste te laten gaan van de andere 2 vlakken. Met dit rapport introduceerde Brundtland de welbekende 3 pilaren: ecologische, sociale en economische duurzaamheid. Ofwel de 3 P's. Nummer 6. De VN-conferentie van Rio de Janeiro uit 1992. Ook bekend als de Rio Earth Summit. Het doel: verschillende stakeholdergroepen uit 179 landen kwamen bij elkaar om een actieagenda en visie te ontwikkelen om de economische, ecologische en sociale belangen te balanceren.
Hier werd dit concept voor de eerste keer duurzame ontwikkeling genoemd. Nummer 7. De UN Millennium Declaration van 2002. 189 landen kwamen samen om tot de 8 millenniumdoelstellingen te komen, welke in 2016 vervangen werden door de 17 SDG's. De focus lag hier nog op het verminderen van armoede door economische groei en deelname aan internationale handel, om zo welvaart voor iedereen op de wereld mogelijk te maken. Nummer 8. De duurzame ontwikkelingsdoelen van 2015. Hierbij zaten ze nogmaals met 10 landen bij elkaar. Dit keer met een breder doel om ecologische, sociale en economische belangen in balans te krijgen. Het resultaat: 17 overkoepelende doelen met 169 onderliggende targets, waarbij de doelen wat meer uitgekoud worden voor de praktijk. Deze SDG's zijn van kracht van 2016 tot 2030. Deze SDG's kunnen ook ondergebracht worden onder de zogenaamde wedding cake. Nee, geen echte, jammer helaas. Deze doelen kunnen ook weer ondergebracht worden onder de 3 categorieën: ecologisch, sociaal en economisch. Waarbij de biosfeer, dus de ecologische duurzaamheid, voorrang krijgt. Daarover meer in een volgende video. Kortom, de gemeenschappelijke kenmerken van duurzaamheid zijn een balans tussen ecologische, sociale en economische duurzaamheid, een balans tussen huidige en toekomstige generaties, een balans tussen internationale en lokale ontwikkeling en voor iedereen over de hele wereld. Nu heb je een algemeen beeld van hoe het concept duurzaamheid zoals we het nu kennen tot stand is gekomen. Duurzaamheid wordt gekenmerkt door vele onzekerheden over de toekomst. Maar wat wel zeker is dat wij nog veel meer video's gaan uploaden met voorbeelden van ecologische, sociale en economische duurzaamheid en verschillende perspectieven hierop. Dus geef deze video een thumbs up en abonneer je op dit YouTube kanaal. Heb je zelf vragen of suggesties voor een volgende video? Laat het ons dan weten in de comments.